In de manen, in de manen. Klom ik op een trapje naar het raamko. Raamke zien, zei je het? Ik kan zelf een boekje lezen. Oh, doe je zelf een boekje lezen? En wat moet ik dan doen? Echt naast mijn keuken. Ik moet even naar de keuken. Ik weet mijn plak. Het ongerucht. Ja. Oh, oké. Nou, succes hè. Wat voor boek leest? 10 minuten op de tegels? Ja. Best. Nou, ik doe maar even lezen en dan ga ik naar de keuken. Ik weet mijn plak. Zeg wat? Krijg je een tuut of zo? Oh, kroep. Nou, heerlijk. Nou. Dan pik ik er wel in, hè? Ik heb me niks skillen. Nou, doei leven. Rustig fietsen. Doei vriend. 2, 4, 5, 6. Wow!